Vandaag hebben we als eerste gast Rildo Aserie. Hij is kandidaat van de BEP. En met hem willen we praten hoe hij zeg maar, zijn kansen ziet om zeg maar, mee te dingen aan die grote competitie. En waarvoor hij zich voornamelijk sterk maakt. Natuurlijk is dat een ruime vraag, maar we willen concreet weten waarvoor hij zich sterk maakt. Want hij gaat misschien over alles kunnen praten, maar er is iets dat bijvoorbeeld hij iets dat naast zijn hart ligt en iets dat hij koestert. Dus dat willen we vandaag weten van Rildo Aserie, kandidaat van de BEP en Paramaribo. Heer Aserie, goedemorgen en welkom in MMANTEN, TAKI. Goedemorgen, dank u wel. Ja, u heeft zich kandidaat gesteld. Eigenlijk willen we weten, wat is de drijfveer geweest om te zeggen, luister, ik wil niet meer aan de kantlijn blijven staan, maar ik wil actief mijn bijdrage leveren aan een stukje ontwikkeling in het land. En ik wil het vanuit de BEP doen. Waarom? Goedemorgen, alle kijkers en luisteraars. Als eerste ben ik een sociaal bewogen persoon die altijd mijn bijdrage levert aan de ontwikkeling van land en volk. Maar ik wil die bijdrage nu op een ander niveau gaan voortzetten. Als jonge Surinamer zie ik een scheef gegroeide maatschappij waar eigenlijk de rijken steeds rijker wordt en de armen steeds armer wordt. De basisvoorzieningen, toegang tot basisvoorzieningen, worden in het algemeen komen in het algemeen eerst degene toe die eigenlijk geboren zijn in een rijke of invloedrijke families. Om eigenlijk op basis waarvan zeg je dat zo? Ja, ik hoor mensen dat zeggen, maar waarom zegt hij dat zo? Bijvoorbeeld, kijk, de kinderen of de studenten, de leerlingen in het binnenland, die krijgen eigenlijk andere leerkrachten dan de kinderen in de andere districten. Mensen in het binnenland moeten het doen met verpleegkundigen in plaats van doktoren. Bijvoorbeeld studenten, op een bepaald moment kunnen ze hun verdere studie niet verder voltooien vanwege de kosten, de hoge kosten om de studie te financieren. Andere talenten gaan ook verloren vanwege het feit dat er geen sportfaciliteiten zijn in de districten, in het binnenland. Dus dat en Rildo zegt, luister nou, ik heb er genoeg van, ik heb genoeg aan de zijlijn gestaan, ik wil nu een poging wagen om te helpen om die ontwikkeling, in het bijzonder van het binnenland, verder voor te zetten. Jawel, dat is eigenlijk de drijfveer geweest. Ik heb bewust gekozen voor de partij Broederschap en Eenheid in Politiek. Dit vanwege de ideologie en de visie van de partij. De partij heeft een sociaal-democratische oriëntatie en gaat voor eerlijke en gelijke kansen voor ieder. Sociale rechtvaardigheid, gelijke verdeling van alle opbrengsten van de rijkdommen van ons land. En ook, we gaan voor een stabiele economie. Ja, dus, yes. We gaan voor een stabiele economie. Ik hoorde mensen al zeggen, maar de BEP maakt ook al deel uit van deze regering. Wat zal het anders maken in, zeg maar, na 25 mei? Net als, zoals bekend, zit de BEP daadwerkelijk in deze regering. En we hebben maar 1 zetel. Ja, en we hebben de gelegenheid om ook regeringsverantwoordelijkheid te dragen. En daar de partij het beheer heeft over het ministerie van Regionale Ontwikkeling. Bijvoorbeeld als je meer van de BEP wil zien of dat je de BEP dat de BEP meer voor het volk moet betekenen. Ja. Dat wil zeggen dat het volk de BEP meer mandaat moet geven. Ja. Zodat we in een zodanige positie kunnen zijn dat we eigenlijk het beleid kan beïnvloeden. Ja. Want nu als je bijvoorbeeld iemand stuurt om bijvoorbeeld te gaan jagen en je geeft die persoon maar 1 patroon, dan kan het zijn dat die persoon eigenlijk terugkomt met niets of met heel weinig. Ja. Dus dat is het geval zo bij de BEP. Ja. Dus wij vragen naar meer mandaat van het volk. Laat de BEP het volk eigenlijk brengen naar de hoogte wat eigenlijk Surinamers verdient. Ja. Want onze track record ligt daar. Yes. Ja, en waarvoor maakt Rildo zich in het bijzonder sterk?
Eigenlijk, ik geloof in de potentie van alle jongeren. En ik wil eigenlijk gaan pleiten voor de jongeren in de achterstandsbuurten, in de volksbuurten en ook de jongeren in het binnenland. Ja. Eigenlijk meestal zien we van dat ze eigenlijk niet zoveel kansen krijgen om zichzelf te ontplooien. Net als jongeren die zijn geboren in rijke of invloedrijke families. Die jongeren hebben ook, moeten ook de toegang krijgen tot eenmaal 24 uur elektriciteit, goede gezondheidszorg, internetfaciliteiten, goed onderwijs. Want net wat we zeggen, onderwijs, education is the key. Ja. Studiebeurzen, zeer belangrijk. En voor jonge ondernemers moeten zij ook toegang hebben tot financieringsmogelijkheden. Ja. Want meestal zijn er een paar fondsen, maar de toegang dat is een probleem. Want die zaken die ze moeten overleggen en soms vragen ze ook onderpand. Als jonge ondernemer ben je eigenlijk startende. Ja. Je hebt geen onderpand. Ziet u? Ja. En dat willen we gaan, daarvoor willen we gaan pleiten. Ja. Dus dat deze zaken, basisvoorzieningen, geregeld worden. Ja. We weten dat Rildo van huis uit bedrijfseconoom is. Stel, u krijgt een bepaalde verantwoordelijkheid. Hoe zou u uw invloed, dat is vooruitlopend hoor, hoe zou u uw invloed kunnen aanwenden om te zeggen van luister nou, dit is wat we voor de kleine ondernemers moeten doen? Sowieso moeten we de kleine ondernemers een duw in de rug geven. Die mannen hebben potentie. Ja. Die mannen zijn creatief, vooral jonge ondernemers. Maar ze hebben eigenlijk die financiële middelen niet om eigenlijk hun zaakje op te zetten of daadwerkelijk uit te breiden. Dus ik denk dat er fondsen gecreëerd moeten worden voor deze jonge ondernemers. Ja. En de flexibiliteit moet er ook zijn om eigenlijk die middelen ook te kunnen aanspreken. Ja. Yes. Ja. U bent gekandideerd in Paramaribo. Nogal zegt men dat Paramaribo en Wanica behoren tot zeg maar, de tofste leagues, om het maar zo te zeggen. Hoe zie jij je kansen, Rildo? Nou, eigenlijk het volk bepaalt. En ik, net als wat ik heb aangegeven, ik ga bewust, en ik heb bewust, ik ga me sterk maken voor de jongeren. Ja. En het veld ligt daar. Het volk bepaalt, denk ik hoor. Ja, het volk bepaalt. Zij moeten eigenlijk, als ze willen, als ze staan onder de zaken waarvoor ik wil gaan pleiten, Ja. dan denk ik dat ze bewust moeten kiezen. En bewust op Rildo Aserie moeten kiezen. Ja. Yes. Het volk moet bewust op Rildo Aserie kiezen. Ja. Heer Aserie, we bedanken u voor dit moment. We blijven u volgen. En we zeggen succes. Ja? Tot 25 mei. Oké, dank u wel. Als laatst wilde ik toch de kiezers oproepen om bewust te stemmen. En stem op de BEP, stem op de winning team, stem op Rildo Aserie. Dat is een beetje, dat is een beetje campagne voor. Oké, maar we kijken door de vingers. Maar de luisteraars en de kijkers hebben het gehoord. Yes. En we wensen u heel veel succes toe. Dank u wel. Rildo Aserie. Yes. Ja. Dank u wel. Beste kijker, dat was de heer Rildo Aserie. Hij is kandidaat van de BEP en hij doet mee in Paramaribo. En als u wil dat hij voor u moet vechten, zeg maar, in DNA, om het maar zo te zeggen, dan denk ik dat u geen keuze heeft, om het maar zo te zeggen. Maar goed, het wordt spannend. Ik zei het al, 12 dagen scheiden ons naar dat groot moment. Dus het is even afwachten en kijken wat het zal worden in Suriname. Maar in ieder geval hopen wij dat alles op een ordelijke en vredevolle wijze zal plaatsvinden.